even bidden? Jazeker. Ja, Vader, ik breng Jim bij je troon. Heere, dank je, Heere, dat je een woord op zijn hart hebt gelegd. Heere, wilt je hem zegenen. Geef hem vrijmoedigheid. Heere, alles wat hij heeft voorbereid. Heer, dat hij dat met vrijmoedigheid mag doorgeven aan de gemeente. Zegen zijn lippen. Heer, en bid ook voor de gemeente. Heer, dat we met open hart mogen luisteren. Heer, naar wat u te zeggen hebt vandaag door Jim heen. In Jezus' naam. Amen. Amen. Goedemorgen. Goedemorgen. Soms spreek ik wel dit. Mooie liederen. Het is heel makkelijk, hè? Je handen omhoog te doen. Heel makkelijk. Maar geef je leven aan Jezus iets moeilijker. Om te zingen, heel makkelijk, maar ja, gewoon. Mooi. Oké, Hendrik, ik moet even vandaag spreken over je vrouw. Dat is jouw jarig, hè. Maar ik dacht, nee, ik doe het iets anders. Dus ik heb een titel voor deze preek. Het heet in Engels, omdat ja, het komt altijd in. Ik probeer het gewoon te vertalen, maar het heet Finishing the Race. En in Nederlands is het gewoon de race eindig, of de race goed uitlopen misschien, of zoiets. Nou ja, het klinkt niks van mij, dus finishing the race. Zo is het, en als je denkt, ja. Dus het heet Finishing the Race. En dat is wat ik heb. Dus ik wil eigenlijk beginnen met een stuk van wat Paulus leest, in 1 Korinthe 9, vers 24, even bril, tot en met 27. Oké, dit is het woord van Paulus. Hij zei, weet u niet dat zij die in de renbaan lopen, allen wel lopen, maar dat slechts één de prijs ontvangt. Loop dan, zodat u die verkrijgt. En iedereen die aan een wedstrijd deelneemt, beheerst zich in alles. Zij nu doet dat om een vergankelijkskrans te ontvangen, maar wij ook een onvergankelijks te ontvangen. Ik loop daarom niet zonder duidelijk doel. En ik vecht zo met de vuist dat ik niet maar wat in de lucht slaan. Maar ik oefen mijn lichaam op harde wijze en maak het dienstbaar. Omdat ik niet misschien naar anderen gepredikt te hebben, zelf verwerpelijk word. Alweer moeilijke woorden van mij, maar ik hoop jullie begrijpen wat ik zei. Maar ja, ik zie wat Paulus zei, ik was dat ook gisteren lezen. En ik denk, ja, ik voel ik ook een beetje zo. Kijk, soms predik ik, soms spreek ik met gewoon een beetje harde woorden. Marcel is soms bang voor wat ik ga zeggen. Maar ik zeg de waarheid. En als het niet is, kom naar mij toe. Ik wil alleen de waarheid vertellen, maar wat ik zei tegen jullie, ik zei tegen mezelf. Dat is niet alleen, dit is, en jij weet ook Marlon of Marcel, als jij een preek voorbereidt, leer je zelf heel veel, hè. Dus het is zeker voor mij, net als voor iedereen. En Paulus zei, ik ren om te winnen. Ik vecht niet zo, hij weet waar hij slaan. Hij maakt mijn lichaam een slaaf. Dus jij ziet het, hij neemt de wedstrijd, de race, heel serieus. Hij wil gewoon winnen. Hij wil gewoon de wedstrijd goed afmaken. En wij allemaal, met ons christelijk wandel, wij hebben ook een wedstrijd eigenlijk. Ik noem het een marathon. Het is zeker geen sprint. En het is goed te beseffen waar wij nu allemaal zitten in deze marathon. Waar zitten wij nu? Misschien zitten wij op 21 kilometer. Dat is half van een marathon, als jullie dat niet weten. Een marathon is 42 kilometer en een beetje. Dus misschien zit je op de helft, maar veel van ons misschien zit in de laatste 10 kilometer, laatste 5, laatste 2, wie weet. Ik dacht er was meer mensen vandaag, oudere mensen ook. Ja? Dan weet je niet, maar waar zit je in die race? En sommigen van jullie zijn in het begin van de wedstrijd. Ik zie een paar mensen hier net christelijk, je bent in het begin. Maar wat ik wil duidelijk maken, het is een marathon. Het is geen sprint. Wat heel belangrijk is in een marathon, dat jij je tempo deelt. Dus
Of je ziet, of misschien als je dat niet doet, in het midden van de wedstrijd, wat gebeurt? Kapot. Niet goed. En je ziet dat heel vaak op televisie. Hè? Je ziet dat op de Olympische Spelen. Je ziet heel vaak, de rijden op het begin heel goed en de laatste paar kilometers. En iemand heeft het tempo verdeeld en dan zie je op het eind. En je kijkt, oh, kom haal het wel. Piep. Ze hebben verloren. Die ander heeft gewonnen omdat hij het tempo verdeelt. Dan zie je dat heel vaak in de Tour de France. Ik weet niet of jullie de Tour de France kijken, maar dat is ook een mooie race. En altijd, de peloton weet precies hoe snel ze moeten rennen. Ze weet precies gewoon alles. Zij hebben alles gestudeerd, zij wil winnen. Zij kennen alle regels, zij weet precies wanneer een heuvel komt, hoe snel ze moet fietsen. En zij gaan niet haasten. Op het eind, 95% ze winnen altijd. De peloton komt altijd aan. Dus kijk, ze hebben alles gestudeerd. Wij kunnen ook alles studeren. Staat hier. Alle regels van leven. Alles hierin. Dus, lees je Bijbels. Dus zo is het. En ik denk vorige week over Marlon zei iets over de kerk in Openbaring in Azië. Van Thyatira, is dat? In Openbaring, Marlon spreekt over. Maar eigenlijk daar, in Openbaring op het begin, spreekt Jezus eigenlijk tegen Johannes over de 7 gemeentes. Ze geven waarschuwing aan de 7 gemeentes van Azië. Je kan dat gelijken eigenlijk met, als je op deze tijd met de Pinkstergemeente, de Baptistgemeente, met de Evangeliegemeente, met de katholieke kerk, met de protestantse kerk, kan je zo gelijk als nu. Maar eigenlijk, hij geeft een waarschuwing aan de kerk. En wie zijn de kerk? Wij. Dus, de waarschuwing is voor ons. En ik wil een stuk van Openbaring 3 vers 11 lezen, eind van de... Dat is wel makkelijk te vinden. En eigenlijk die Openbaring is het enige boek in de Bijbel. Wat staat, als je dit boek leest, zal je gezegend. Geen ander boek in de Bijbel staat daar. Dat is altijd handig om te lezen in Openbaring. 3 vers 11 staat. Zie, ik kom spoedig, houd vast wat u hebt, opdat niemand uw kroon zou wegnemen. Uw kroon, jouw medaille, jouw eeuwige leven, neem het wel op. Maar ik kom spoedig, houd vast. En ik zei, hij spreekt tegen de kerk, maar hij spreekt ook tegen ons als individu. En je ziet ook vaak, ook in marathon, misschien een marathon gewoon in Nederland, je rent met je sportclub, samen. Dus misschien wij zijn de Hoeksteen sportclub. We gaan allemaal samen die marathon rennen. We zijn allemaal gezellig vrienden. Wij drinken koffie met elkaar, we zijn gewoon goede vrienden met elkaar. Misschien trainen we met elkaar op een bijbelstudie. En je ziet dat, en je ziet dat ook in de Olympische Spelen, ook met bijvoorbeeld de marathon met Kenia. Mensen vanuit Kenia zijn meestal heel goed in marathon rennen. En zij zijn ook beginnen in het team. Maar dan zie je de laatste paar kilometers. Als de 2 Kenia naast elkaar rent, zijn geen vrienden meer. Zij wil winnen. Ja, maar je bent met mij op de housegroep. Maakt niet uit, ik wil die kroon hebben. Dus zij wil gewoon winnen. Dus dat is wat ik zie. Uw God spreekt tegen ons. Maar kom je naar de kerk. Maar God spreekt tegen ons als individu. Omdat het is een wedstrijd voor ons allemaal. We zijn allemaal verantwoordelijk voor ons eigen wandel. Allemaal. Dus je hebt, wat denk je gaat boven naar de hemel? Ik zei, ja maar Jim zei, ik mag dit doen. Of de paus zei, ik mag ook moslim zijn. Of weet ik veel. Of je geeft de pastoor schuld. En de pastoors. En God zei, maar jij hebt het gedaan. Dat is ook belangrijk. Als ik wat zeg, of iemand wat zegt hier, ga het even onderzoeken, uitvoeren, kijk, want het is je eigen wandel. Je kan niet naar boven zeggen, ja maar ik ga naar de kerk en ik heb geluisterd. Ja maar wat heb je gedaan met wat je hebt geluisterd? Heb je gerend, heb je gewoon met de regels gewandeld? Of heb je gewoon geluisterd en lekker op de bank liggen, een paar biertjes drinken, voetbal kijken?
Dat mag ook af en toe, maar wat ik bedoel. Wat heb je gedaan? Wat heb je gedaan met de informatie? Hoe je winnen? Het is echt, het is die brief in openbaring. Het is zeker voor de eindtijd. Maar nu, ik vind zelf, als je zo rondkijkt, maar het zit wel een beetje in de eindtijd. Het is heel moeilijk op dit moment, je ziet het. Het staat ook hier, en hij spreekt tegen de kerk van Efeze, zegt hij, je hebt je eerste liefde verloren. En weet je wat is je eerste liefde? Ik heb het nog steeds. Maar, ik heb meer punten voor vandaag. Nee, maar die eerste liefde, je bent net een christen, dus jij denkt, ja oké. Je bent enthousiast, je wil gewoon vechten, rennen voor God. Maar dan ben je misschien in de helft of zo. Of dan ben je verliest je moed, je wil. Je hebt geen zin meer, je wil liever gewoon iets anders doen. Omdat het is ook in een marathon, het is niet allemaal gewoon, weet je, het is niet altijd, hoe kan ik dat zeggen? Weet je, het is niet altijd zo. Het is niet altijd roses, zeggen we, en chocolates. Het is soms moeilijk, soms moeder en moeilijke tijden. Want maar dan zal je met de leider, soms moet je het overgeven. Soms denk je, ik kan het niet meer. Maar geef het over aan God, Hij doet het voor ons. Ja. Dus je bent heel enthousiast en dan. Maar ik was denken, we hebben ook mensen gehad hier in de kerk. Jullie kennen hem ook, hè? Ze zijn allemaal begonnen, heel enthousiast. Maar ze komt niet meer naar de kerk, hè. Ik ken wel een paar, jullie kennen ook. Ze was ook hier in Hoeksteen samen met ons op Bijbelse samen. Ja, we houden van Jezus, maar nu zit ze thuis. Wel ja, dus we moeten even goed opletten. Maar ik heb goede nieuws. Het maakt niet uit hoe je begint en hoe je in het midden van de race gaat. Het is hoe je eindigt. Dat is belangrijk. How you finish the race. Dat is het belangrijkste. Je ziet het in alles wat ik zei over de Tour de France. Maakt niet uit. Maar how you finish, dat is zo belangrijk. Staat ook in de Bijbel. De eerste zal laatste zijn en de laatste zal eerste. Staat ook in. En in een marathon zijn veel obstacles, of niet? Je moet op tijd eten. Je moet op tijd drinken. Je moet even kijken waar het plat is. Je moet even kijken als nu een heuvel komt. En dat is wat ik zei met de Tour de France. Dat is perfect. Maar de Tour de France hebben die oortjes en hoor alles. Hè? Dus ze zei, nu komt de heuvel. Nou, verlaag je tempo, je hartslag is te hoog. Rustig. Ik hoop dat ik zelf dat soms als ik boos ben. Je hartslag is te hoog, Jim. Ja, maar ik hoor het wel. Kijk. Ja, niet boos worden. Oké. Maar ja, dat is waarom wij hebben de Heilige Geest nodig. Hij is onze coach. En hij zei tegen ons, rustig aan, je hartslag is te hoog, je maakt te veel stress over dit. Geef het over aan mij. Ik draag jou. Ik wil het zelf. Nee, geef het over. Sleep on it, zeggen we. Maar ja, dus dat is onze coach. En wat denk je in de Tour de France als jij naar de heuvel komt en jouw coach zegt, rustig aan. En jij denkt, nee, hoeft niet. En je luistert niet. Wat gebeurt? Ja. Eind van de wedstrijd ga je niet winnen. Je bent gewoon moe, je bent kapot. En Jezus zei, in Lucas 18, vers 18 zei, als ik terugkom op deze aarde, zal ik geloof zien. Daar gaat het om. Geloof jij in mij? Je kan dat nu, maar zegt hij, geloof jij in mij als ik terugkom? Luister je tegen mij, doe je wat ik zei. Omdat geloof is daden, eindelijk. Je doet iets, dat is geloof. Je kan zeggen, ik geloof, maar als je niet doet, ja, geloof je. Vertrouwen jullie op Gods woord. Als God zegt, ik help jou, ik ben met jou. Geloof je in hem. Luister je tegen hem. Zo belangrijk. Ja, geloof zonder daden is dood. Ja, dus luister goed naar je coach, de Heilige Geest. Niet zeggen, ik hoor het niet. Waarom? Je luistert tegen de televisie, zet de televisie zachter.
Of gooi je de televisie buiten, dat is ook een beter idee. Of niet? Ja? Wie hebben televisie? Iedereen? Ja. Ik heb ook televisie. Dus het is belangrijk, wandeling geloof. En je ziet heel veel valkuilen, waarschuwing zit hierin. Dus als je dit leest, hoef je zelf niet te vallen. Dat is makkelijk, hè? Ik zei tegen ons, drink niet zoveel bier. Omdat ik heb wel veel bier gedronken en je krijgt morgen hoofdpijn en dit gebeurt en dit gebeurt. Maar mijn zoon luistert niet, maar hij doet het zelf. En dan zegt hij, waarom heb ik niet geluisterd tegen mijn vader? Dat was een goede waarschuwing. Maar hier staat alle waarschuwing hierin. Dus als wij dit lezen, hoef je niet te doen wat David heeft gedaan. Of Paulus of die anderen. Leer we gewoon, alles zit hierin. Lees het. Maar wij willen meestal zelf proberen. Zet je hand in de vuur. Oh ja, hij heeft gelijk. Ja, het is warm. Nee, luister, lezen. In Openbaring 6, staat in Openbaring 6, hè, staat ook hierin. Lees Openbaring. Ook over het teken van de beest. Kijk nu, hè, nu kan je bijna geen, er is bijna geen geld. Je moet altijd pinnen met een chipje op je telefoon. Maar hoe ver gaat hij met de chip? De duivel is goed bezig. Ja. Maar weet je wat het is? Als je die boek leest, is de duivel heel makkelijk te zien. Het is niet zo moeilijk te zien, de duivel. Wat slecht is, hij wil het laten zien als goed. En wat goed is, wil hij laten zien als slecht. Dus als je bijvoorbeeld 's morgens naar de kerk gaat. Waarom ga je naar de kerk? Zo cool. Waarom lees je Bijbel? Porno kijken. Perfect. Geen probleem, je bent een bikkel. Weet je? Is oké, is wel niet porno, maar het is wel de wereld die draait over. En mensen, dit mag je doen, dit mag je doen. Allemaal anders. Je ziet dat in de... ik weet, wie hebben iemand gezien die Eurovision Song Festival? Heb iemand dat gezien? Gelukkig, ik kan niemand schellen tegen niemand. Nee, maar ik ben blij dat jullie het niet gezien, maar alsjeblieft onderzoeken wat je kijkt. Onderzoeken de achtergrond van die liederen. Ziet hoe verschrikkelijk het is. Echt, en dan iedereen vindt dat mooi. Er was een vrouw, heet Pavia Resante. Dat klinkt net een pizza, maar die vrouw vanuit Finland. Die vrouw. En zij zet een Bijbeltekst zet een Bijbeltekst in een soort in een krant in Finland. Die vrouw werkt bij de regering over Romeinen. Waar man met man en vrouw. Slow down, Jim. Oké, man, vrouw, weet je, Adam en Eve, ik heb het gezegd, niet Adam en Steve, weet je, dit moet gewoon zoals het is. Maar zij was verdedigen tegen de gay parade. Maar zij moet voor de rechter zijn. Zij moet echt voor de rechter. Je moet opzoeken, dat was in 2019. Omdat je moet niet tegen de minderheid gaan. Tegen de minderheid. Straks zijn wij de minderheid. Echt waar, straks zijn wij de minderheid. Ja, weinig christen op straat. Maar je mag niet tegen de minderheid. Ja, dus wat ik wil zeggen, wakker worden, weet je. Er zit heel veel valkooien en veel waarschuwingen en veel slechte obstakels in ons weg. En ik wil jullie bemoedigen dat wij moeten gewoon een beetje wakker worden, lezen. En dan weten we wel, dan kan we de race eindelijk goed eindigen. En ik heb een foto. Kan jij die foto zetten voor mij? Oké. Is niet zo. Ik ga vragen, welke goud is nep? En welke is echt? En kan je zeggen, ja, dat is een beetje moeilijk voor Jim. Je hebt gelijk, omdat je kan het niet voelen. Je kan het niet aanraken, dus je weet niet. En eerlijk is eerlijk, ik heb zelf vergeten welke de goede is. Maar ik weet wat de goede is. Wat
wat ik wil jou geven. Kijk, deze en deze, de rechtste en de linkse, het is gewoon behangpapier. Gewoon behangpapier. Maar wel mooi behangpapier. En als jij in een kamer was, zeg je, ja, dat is makkelijk, het is behangpapier. Omdat je kan het voelen. Maar hier kan je niet voelen, dus eigenlijk is het moeilijk te zien welke de echt goud is. Maar dat is precies hetzelfde met de televisie, of niet? Of niet? Je kan die mensen niet voelen, je weet niet wat ze vertellen is waar. Maar we gaan allemaal, ja, hij heeft gelijk NOS, ja, Donald, wij geloven jou, Donald, ja. Maar we kunnen niet voelen, we kunnen niet. Dus, dat is ook een beetje hetzelfde. Het is gewoon waarschuwing van je alweer, weg met de televisie. En je ziet dat, hè, maar onze kinderen kijken op dit soort dingen. Dit is gewoon waar. Dat is gewoon een voorbeeld, hè, behangpapier en echt goud. Maar je ziet ook in de reclame, weet je ziet de reclame voor alcohol. En je ziet iemand op een grote paard, een man met grote spierballen, een grote zwarte paard, en hij rijdt en hij pakt die vrouw met haar arm en hij gooit er achterop. En hij gaat rijden in de sunset. En de zon gaat naar beneden. En eindelijk op het moment zit hij bij een stoeltje. Allebei met de whisky met ijs. En dan cheers. Kusje geven en de zon gaat naar beneden. Kop whisky. En dan je zit thuis op de bank. Hey, wat een goed idee, schat. Zou je een whisky kopen? Maar je ziet nooit een man dakloos onder een bank met overgeven uit zijn mond. Zijn shirt vol met overgeven. Blauwe ogen hier. Schaaf hier, waar iemand heeft geslaan. En als je geen whisky hebt of drank hebt, begint hij te trillen. Dat zie je nooit, hè. Dat zien we nooit, hè. Hey, whisky is goed. Je ziet dat nooit. Ik wil dat lief een keertje zelf een paar reclames maken. Maar zie je hoe het is, hè? Mensen, ja, cheers. Ja, je weet wat ik bedoel. Hè? Dus, kijk voor wat je leest en wat jij ziet. En ik wil iedereen waarschuwen, een beetje wakker schudden, een beetje kijken hoe het is nu op deze tijd. En dan kunnen we allemaal samen een goede race eindigen. Nou, ik heb nog een foto. En die foto. Oké. Als jij ooit een probleem hebt of jij wil gewoon iets zou gebeuren en je hebt hulp nodig, je hoeft niet, ik wil geen antwoord, alleen een antwoord moet in je gedachten komen. Dus als jij een probleem hebt en je hebt hulp nodig, welk van die 3 mannen zou je vragen, help mij alstublieft. Oké. Die foto maak ik nu weg, dus even in je gedachten welke je zal. Ja. Ja, oké. Nou ga ik lezen over de goede Samaritaan. Dat staat er wel sluit aan. Lucas 10. Lucas 10, vanaf 30 tot 37 zal ik even lezen. Over de goede Samaritaan. Misschien heel veel van jullie hebben dit verhaal gehoord. Maar ik wil het nog een keer lezen. Eindelijk hier, Jezus geeft antwoord aan de wetgeleerde. Hij was spreken met de wetgeleerde. Ja, goed, wetgeleerde. En hij vraagt hem, hoe kan ik eeuwig leven hebben? En dit is wat antwoord van Jezus. Ik wil niet alles lezen, dus ik begin al in vers 30. Staat, Jezus antwoordde en zei, een man ging naar Jeruzalem, naar Jericho, en viel in de handen van rovers, die hem de kleren uittrokken, hem daarbij slagen, toedienen en hem bij hun vertrek half dood lieten liggen. Toevallig kwam er een priester langs, dezelfde weg. En toen hij hem zag, ging hij aan de overkant voorbij.
Evenzo ging ook een leviete. Die is ook een wetgeleerde, een soort priester. Toen hij op die plek kwam en hem zag aan de overkant voorbij. Maar een Samaritaan die op reis was, kwam in de buurt. Een Samaritaan op die tijd was die man die gaat nog naar de synagoge, slechte mensen, dachten ze. Maar die Samaritaan die op reis was, kwam in zijn buurt. En toen hij hem zag, was hij met innerlijk ontferming bewogen. En hij ging naar hem toe, verbond zijn wonden en gooide er olie en wijn op. Hij tilde hem op zijn eigen riedier. Riedier? Paard? Ja. Rijdier, ja. Horse, ja. Bracht hem naar het herberg en verzorgde hem. En toen hij de volgende dag wegging, haalde hij 2 penningen tevoorschijn. En hij gaf ze aan de waard en zei tegen hem, zorg voor hem. En wat u verder aan kosten maakt, zal ik u geven als ik terugkom. Wie van deze 3 denkt u dat de naaste geweest is van hem, die in de handen van de rovers gevallen was? En hij zei, degene die hem barmhartigheid bewezen heeft. Jezus zei tegen hem, tegen Hans, ga heen en doet u en zo. Dus ga heen en doet hetzelfde. Dat zegt hij tegen de wetgeleerden. Dat zegt hij tegen ons. Kijk, hier. Hij was met innerlijk ontferming bewogen, de Samaritaan. Met innerlijk ontferming bewogen. Ik vind dat heel mooi. Het zegt in Engels, he was moved with compassion. In zijn hart. Het gaat niet hier op theology of hoeveel bijbelkennis je hebt. Of je geeft je tiende. Dat gaat er niet om. Het gaat om compassie. Het gaat om echt geloof. En de priester en de levieten. Volgens mij, die mensen hebben kennis genoeg. Zij kennen de Bijbel. Maar waarom denk je, de priester en de levieten hebben niks gedaan? Ik zal zeker zeggen, ze zijn niet slechte mensen. Zeker niet. Zij wilden heel leven aan Jezus geven. Zij studeerden de Bijbel. Ze hebben een goede hart voor God. Dus ze zijn niet slechte mensen. Zij wil bij de waarheid leven. Zij wil God dienen. Ze zijn niet slechte mensen. Maar waarom hebben ze het niet gedaan, denk ik? Misschien was het te druk. Ze moeten op tijd naar de kerk. Misschien moet je naar de Bijbelstudie. Misschien moet ze ergens naartoe. Naar een meeting. We hebben heel veel meetings in de kerk, hè? Helemaal zo. Ja, je moet naar de meeting. De meeting is meer belangrijk dan die. Dus ik ga die andere kant op. Dus ze zijn niet slechte mensen, maar wat was het? Zou je dacht iemand zeggen? Ja, ik zei het. Onreinheid. Ze kunnen niet meer dienen op dat moment in de tempel. Dus de priesters kunnen niks in dooien of dergelijke of fysiek aanraken. Vanwege onreinheid. Oké. Ja. Iedereen kan denken, je hebt allemaal je eigen gedachten. Maar ik denk dat ze zijn bang van iets. Kijk, misschien denkt ze, als ik ga naar die man, misschien is een trap en er staat iemand achter, zij gaan mij pakken of zo, dat kan ook gebeuren. Hè? Misschien is het een trapje, dus ze zijn bang. Maar eigenlijk, er zit ergens angst. Dus ze hebben niet geholpen. Zij weet ze moet helpen, maar er was ergens angst. En angst is de grootste valkuil. Maar zij deden niks, dus het was angst, angst, angst. En God zei, het begin van wijsheid is to fear the Lord. Vrezen hier. Wat denk je? If we fear God, who cares wat man kan met ons? Vrezen de Heer. Maar ja, wij zijn allemaal bang van als dit gebeurt. Dat is meestal waarom de duivel, de wereld, gebruikt angst. Dan doen wij niet wat we moeten eigenlijk. We zijn allemaal bang. En nu wil ik een modern versie over die goede Samaritaan vertellen. En dit is echt gebeurd in de UK.
in United Kingdom. Er was een jonge dame. En zij rijdt op de soort, het was niet de snelweg, maar het was een 2-baanweg, dus het was een heel drukke weg. Zij gaat, ik denk misschien naar de school met een kleine kind, een klein kindje. Niet een kleine kind, haar eigen kind, achter in de stoel. Zij rijdt op de snelweg. En zij ziet een beetje rook, komt uit de auto. Dus dan, ze ruikt het, dus ze moet even stoppen. Dus er was een parkeerplaats. Zij trekt in, stopt. Maar zij stopt en er komt meer rook uit. Dus zij wil een kind, zeker, eerst uit de kinderwagen. Dus zij springt uit, zij pakt de sleutels en zij probeert de deur, maar de deur was vast. Deurvergrendeling, weet je, met alle elektrisch. Dus zij kan niet de auto in. Dus zij pakt de sleutel en ze probeert het glas te breken, maar dat breekt niet. Maar er komt meer rook en meer rook. Dus ze staat bij de weg, help, help. Mensen rijden gewoon door. Help, help, goeie jonge dame, help. Drukke weg, iedereen, 100 auto's. Rijdt gewoon door. Gelukkig, 2 mannen. Komt in, stopt. 1 man, hij gaat naar de andere kant van de auto. De deur was open bij die andere kant, maar de vrouw weet dat niet. Ze was gewoon in paniek. En die deur komt open, ze pakt de kind, trekt de kind uit ineens. Allemaal in brand gezet. Wat denk je als je die ochtend dat hoort op de nieuws? En je rijdt met je visje op je auto. Ik ben christen. Hé, halleluja, ik heb een visje op mijn auto. Maar je hebt niet gestopt voor die dame. Gelukkig, iemand heeft gestopt. Gelukkig, die meisje was gered. Maar hoe zou je voelen? Wij als christen, waarom hebben we niet geholpen? Zeker, wat als een kind dood was. Hoe zou wij voelen als christen? Oh. Ik heb ook een foto van, dus je kan dat zien eigenlijk. Dan zie je wat. En nou kan je zien de goede Samaritaan wie hij was. De goede Samaritaan was die, net een soort Hells Angel. Hij stopt. Zou je niet denken, hè? Niet dat hij niet christen is, kan ook, hè, wie weet. Je hebt ook christenen met tattoos, hè? Dat kan. God kan iedereen redden, dat is het mooiste. Maar zie je dat, hè? Wat denk je? Zo, niemand heeft gestopt. Ze zei, auto's rijden, niemand. Ze zei, en er komt meer ook. Gelukkig, die man met zijn vriend, hij was ook ongeveer hetzelfde als hem. Zij hebben hem gestopt. Ja. Je hebt je hoofd omgedraaid, je hebt hem niet gezien. Maar weet je wat, als je iemand gaat helpen, het zal je altijd wat kosten. Het zal je altijd wat kosten. Misschien je bent te laat voor je werk. Het kost je geld, het kost je tijd. Het kost je altijd wat als je iemand anders helpt. Het kost Jezus zijn leven voor ons. Maar heb je gedaan. En weet je, als je wil groeien in je geloof. It's impossible, niet mogelijk, te groeien als je alleen op je stoel zit. Sorry, maar je moet iets doen. En ik bedoel niet, net als, oké, kom allemaal met Jim op straat in het park. Nee. Misschien 5 jaar geleden zal ik dat zeggen. Maar ik weet, God geeft mij een gave. We hebben allemaal verschillende gaven. Maar als we hebben over gesproken, we hebben verschillende talenten. We kunnen allemaal ons talent gebruiken. Voor de glorie van God. Iedereen is niet hetzelfde gemaakt. Het is allemaal anders. Maar door het doen, ga je groeien. Misschien moet je soms uit je comfortzone. Misschien een van jullie kan hier spreken, hè? Jonge dames. Straks kom je uit je comfortzone. Of je hebt genoeg koffieschenkers nodig voor iedereen. Maar zonder iets te doen, ik kan niet groeien, echt niet. Ik heb heel veel Bijbel gelezen, maar ik heb meer geleerd op straat. Omdat als je dat doet, dan groei je. Dus dat is de heel belangrijke boodschap. Dat doe wel wat met je talenten, dan kan je groeien.
Ja. Ik wil ook denken, kijk, als je je talent gebruikt, je talenten, is het niet alleen goed voor jullie, maar het is ook goed voor anderen. Het is goed voor anderen. En wij willen allemaal die medaille winnen, of niet? Yes? Amen. Laat ons de laatste kilometers goed rennen, om te winnen. Om te winnen. En iedereen, individu spreek ik nou. Wij zijn de licht van de wereld of niet? Wie is de licht van de wereld? Wij. En er is genoeg duisternis daar buiten. En ze hebben licht nodig. En wij zijn de licht. So, let's finish strong. Ik eind het in Engels. Let's finish strong. We zijn nu in de eindtijd. De laatste kilometers komt eraan. Wie weet wat gebeurt. Maar het is wel tijd om wakker te worden. En te finish strong. Dus het maakt niet uit hoe je hebt begonnen. Als je hebt slaaf geworden. Of iedereen tussen de wedstrijd in slaap gevallen. Maakt niet uit. But let's finish strong. Ja? Amen.